Dus je hebt een PlayStation 5 kunnen scoren. Hoe dan? Goed, gefeliciteerd daarmee. Het was echt niet makkelijk om deze te bemachtigen. En nu je er eentje hebt, wil je natuurlijk het maximale eruit halen. En dus ga ik alle settings doorlopen en dat doe ik op de LG CX. Zoals gezegd loop ik de settings door op de LG CX, of C10, wat je wil. En dit is een HDMI 2.1 televisie met alle toeters en bellen, 4K, 120 Hz, VR, alles erop en eraan. En daarop kan ik dus heel goed laten zien wat alle settings in de PlayStation 5 doen. Voordat ik begin, er is een soort van leuke Easter egg in de LG CX. Als je het groene knopje een paar keer indrukt, dan krijg je een soort van geheim menuutje. Waarin je heel makkelijk kan zien wat de tv binnenkrijgt. Dan gaan we naar de 4K Video Transfer Rate. En dat is wel interessant, omdat dit is eigenlijk chroma subsampling. En daarmee bedoelen we eigenlijk heel simpel gezegd de bitrate van de kleuren. Oftewel de informatie die in kleuren zit. En daarin hebben we drie stappen, drie niveaus. Volledig full RGB is chroma 444. Dan heb je chroma 422. En je hebt chroma 420. En dat heeft allemaal iets minder bandbreedte nodig. En het zou bijvoorbeeld kunnen dat jouw televisie chroma 444 niet helemaal lekker door kan voeren. Waardoor je bijvoorbeeld hapering in het beeld hebt, gekke kleuren, dat soort dingetjes. En dan zou je hem bijvoorbeeld op min 1 kunnen zetten. Waardoor hij dus één stapje naar beneden gaat naar 422. Of zelfs naar min 2, zodat hij helemaal naar beneden gaat naar 420. Als je een HDMI 2.1 televisie hebt, dan sowieso op automatic laten. Omdat dan heeft hij gewoon die ondersteuning voor 444. Mocht je een wat oudere televisie hebben en je hebt problemen met automatic, dan zou je min 1 of min 2 kunnen proberen. HDR spreekt eigenlijk voor zich. Wil je high dynamic range gebruiken of niet? Normaal gesproken zou ik zeggen, waarom zou je dit uit willen zetten? Want hey, je hebt een televisie met HDR, maak er dan ook gebruik van. Maar de PlayStation 5 doet een beetje een gek ding met HDR. Dat komt omdat het hele dashboard draait in HDR. Als je de PlayStation 5 aanzet, dan gaat die automatisch in HDR-mode. En zelfs als je een game opstart die niet HDR is, blijft die in die HDR-mode. Hij switcht dus nooit eigenlijk. En bij sommige games werkt dat niet helemaal lekker. Dus het zou kunnen dat een game die SDR is, niet HDR, en die speel je in HDR, dat je gekke kleuren krijgt, of dat de zwartwaarden niet kloppen, of dat de brightness niet klopt. In dat geval zou je hem op uit moeten zetten. Adjust HDR is absoluut belangrijk, zeker als je een nieuwe televisie hebt of als je hem voor het eerst aanzet. En hiermee geef je eigenlijk aan wat de range is van jouw televisie. Dus waar de witwaarden stoppen, waar de zwartwaarden stoppen. En dat is belangrijk in games, zodat je geen detail verliest, bijvoorbeeld in schaduwen of in de zon als het juist heel erg fel is. Dit kan je instellen door met je pijltjes toetsen. Dus nu staat hij veel te donker. En je wil hem eigenlijk net hebben, zodat je hem nog net ziet. Even een kleine kanttekening trouwens. Dit is allemaal in HDR. Jij kijkt dit op jouw PC-monitor. Wij nemen dit niet op in HDR. Dus er zullen bepaalde dingen zijn die jij niet ziet op je beeldscherm. Maar neem het van me aan dat het wel zo is op een dikke 4K-televisie. Deep Color Output, dit heeft ook te maken met HDR. HDR die maakt gebruik van een veel breder kleurenpalet. En als je dit uit zou zetten, dan kan HDR dat niet gebruiken. Dus dan blijft hij wel in die HDR container zitten, maar hij laat niet al die highlights zien. Zonder het ene, niet het andere. Dus Deep Color Output heb je nodig voor de juiste HDR weergave. Dan komen we bij de laatste, en dit is een beetje een interessant ding. De RGB range. En daarmee bedoelen we eigenlijk de kleuren range die de PlayStation uitzendt naar de televisie. En daarin maakt de PlayStation onderscheid in limited en full of automatic. Maar ik kan je nu alvast melden, automatic is een soort van stuk. What? En dat was eigenlijk op de PlayStation 4 ook al, maar op de PlayStation 5 dus nog steeds. Het probleem is namelijk dat 9 van de 10 televisies die hebben maar twee opties. Low of high. Geen auto. Dus op het moment dat ik hem op automatic zet in de PlayStation, dan is dat automatisch full, oftewel high. En je kan dat checken door, als ik hem nu switch naar full, dan switcht hij meteen. Er gebeurt verder niks met het beeld. Terwijl als ik hem zou switchen naar limited, dan verslikt hij zich eventjes en dan switcht hij dus echt naar limited. Dus met andere woorden, automatic is altijd full. En als jouw tv in black level op low staat, dan krijg je dus een mismatch. En je moet er altijd voor zorgen dat je televisie op low staat en de console in dit geval op limited. Of dat je televisie op high staat, en in dit geval de PlayStation op full. Waarom je niet full zou gebruiken is omdat voor games is dat prima,
Maar als je iets anders kijkt, dus bijvoorbeeld een film kijkt of een serie via Netflix, via zo'n app, dat is allemaal low and limited. En dan krijg je dus weer die mismatch. Als je televisie geen automatic setting heeft, zet hem dan op limited. Kleine kanttekening trouwens, limited en low klinkt als een downgrade ten opzichte van full en high. Maar dat is niet het geval. Het gaat er gewoon om dat die range overeenkomt. Dus het moet matchen met elkaar. Dan mis ik eigenlijk twee dingen. Ten eerste, VRR. Er zit nog geen variable refresh rate ondersteuning in de PlayStation 5. Sony heeft wel gezegd dat ze daarmee bezig zijn. Ik verwacht dat dat ook komt in een firmware update. Maar dat betekent dat je dus, bijvoorbeeld als er framerate dips zijn, dat je dat werkelijk ziet. En de Xbox bijvoorbeeld, die heeft dan wel VRR ondersteuning. En dat werkt als een malle. Dus Sony moet echt eventjes opschieten met die VRR optie. Dat is heel jammer dat dat er nog niet op zit. Het tweede is, en dat is eigenlijk helemaal een beetje een gek ding, waarom kan ik de refresh rate niet instellen? Zeker als je een hele vette HDMI 2.1 televisie hebt, wil je hem natuurlijk instellen op 4K 120 frames per seconde. Maar er is nergens een optie om dat aan te zetten. En dat doen we een beetje met een omweg. En in plaats van dat we dat in screen en video doen, staat dat in app settings. En als je naar game presets gaat, dan kan je hier kiezen tussen de performance mode of de resolution mode. En eigenlijk heel simpel gezegd, de resolution mode is vaak full 4K, maar dan bijvoorbeeld 30 frames per seconde. En de performance mode is 60 frames per seconde of zelfs 120 frames per seconde. Nou zijn er nog maar een aantal games die 120 frames per seconde überhaupt ondersteunen. Ik noem de nieuwe Call of Duty, Dirt 5 bijvoorbeeld, Devil May Cry, die hebben dat. Als je wil genieten van die 120 frames per seconde, moet je hem hier op performance mode zetten. Als je hem op default laat, dan blijft hij op die 60 frames staan. En dat is een beetje een gek ding waarom Sony hier een onderscheid heeft gemaakt. Dat was hem zo'n beetje. Het enige, en dat is ook nog een beetje een gek dingetje, HDMI 2.1 heeft een bandbreedte van 48 gigabyte per seconde. De Xbox Series X heeft een chipset en die heeft een maximale bandbreedte van 40 gigabyte per seconde. En dat is op zich genoeg om 4K 120 frames in Chroma 444 door te voeren naar je televisie. Dat is precies genoeg. Sony die heeft er, om redenen die ik absoluut niet begrijp, ervoor gekozen om die bandbreedte nog verder te knijpen en hem terug te brengen naar 32 gigabyte per seconde. En waarom ze dat hebben gedaan, ik heb geen flauw idee. Het lijkt me geen hardware limitatie, het lijkt me een software ding. Volgens mij bestaan er letterlijk geen HDMI 2.1 chipsets met maar 32 gig. Maar toch heeft de PlayStation 5 maar 32 gig. En dat kan je ook zien naar, als je bij Frequencies HDR kijkt, dan staat alles gewoon normaal. Behalve op de laatste staat 120 Hz 422. En de PlayStation 5 is dus niet in staat om 4K 120 frames in 444 door te voeren naar je televisie. Dat waren alle settings. Hopelijk ben je nu wat wijzer en weet je nu wat elke setting echt doet. Zodat je van het allerbeste beeld kan genieten van je PlayStation 5. Thanks voor het kijken en tot de volgende. Doei!